Wow, wow, mensen, it's your boy Man Like Zo en we zijn back met Ballers React, nieuwe aflevering. We zijn vandaag met Rovia Nostiana, voetbalspeler van, zien we binnenkort, en international van Aruba. I love that, man. Let's get it, man. We gaan even praten, man, over hoe je bent begonnen, snap je? Ja. Yeah. Vandaan komt. Dus hoe is het voor jou begonnen, man? Het is voor mij begonnen sowieso op 6-jarige leeftijd. Ja. Yeah. Veel voetballen in de buurt en toen zei mijn neef van, ga jou op voetbal zetten, gewoon zo. Shit, gewoon zo. Random. Ik zei van, ja, laten we het doen. Ben begonnen bij LMO in Lombardije. Ja. En toen ben ik vanaf jongs af aan, heb ik wel veel clubs al gezien. Ja. Toen kwam er een club uit Schiedam, SVV. Destijds speelden ze Eredivisie, dus vaak met de teams Den Haag, ADO Den Haag, T2, Feyenoord. Mm-hmm. En ben ik daar gaan spelen. Toen kwam mijn moeder met het idee van, nee, ik wil verhuizen naar Engeland. Voor mij was dat teleurstelling, want jeez, ik dacht van, maar wat ik niet wist is dat zij achter de schermen met mensen ging praten ook. En ging vragen van, nee, kunnen jullie niet iets op hoog niveau daar regelen? Nee. Heeft ze uiteindelijk voor elkaar gekregen. Mm-hmm. Was ik op 13-jarige leeftijd bij onder 13 beland bij Brentford. Speelde ik daar tot onder 15. En toen kregen we het nieuws van jeugdopleiding heeft niet genoeg geld meer. Ze waren gedegradeerd. Jeez. We moeten de jeugdopleiding dicht doen, afkappen. Yeah. Toen werd er gegoogeld, zaken gesproken, clubs. En toen kwam QPR. Mm-hmm. Mocht ik daar aansluiten, heb ik daar 2 seizoenen gespeeld. Niet zoveel wedstrijden. Jeez. Omdat ik dan, ik had een concurrent kind van de club. Yeah, yeah. Dus hij had sowieso al voorsprong en, ik kon mezelf niet echt bewijzen daar. Mm-hmm. Toen ben ik naar Cambridge United geweest. Yeah. Een paar wedstrijden voordat ik een scholar zou krijgen. Dat is zeg maar die jeugdcontract. Raakte ik geblesseerd. Jeez. Moest ik revalideren. Moest ik ook wachten op het tekenen van die scholar. Yeah. En dan ben je zeg maar in de gym aan het werk op je terugkomst. Zeg maar. En dan zie je een speler, jouw positie. Data mannetje groot, A-band in. En je weet al hoe laat het is van deze man, uitstraling staat op 100. Ja, man. En voordat ik het wist, werd het gezegd van, ja man, crazy, man. Hij is hier op jouw positie en we willen niet meer verder met jou. Wat wel teleurstelling. Uiteindelijk teruggekomen naar Nederland, gerevalideerd. Toen eventjes bij Kozakko Boys gezeten, half jaar. Ja. En toen weer stap teruggemaakt naar Volendam heb ik daar afgelopen seizoen en die seizoen daarvoor gespeeld. En nu ben ik bezig met de volgende stap, man. Volgende stap, man. Jeez, jullie horen het. Crazy, man. Nou, man, dit is echt een mooie storyline, man. Ja, man. En met Aruba, hoe was dat? Hoe was de opkomst? Hoe ben je daar gekomen? Aruba, shout-out naar mijn neef. Die is weer de neefje van de hoofdcoach, dus de bondscoach. Mm-hmm. En die zei me van, hij belde me, hij zei, neefje, wil je niet voor Aruba spelen? Ja. Dus ik zeg van, ik sta daar sowieso voor open. Als Curaçao niet op tijd komt, ga ik gewoon naar Aruba. Ja. Want je bent half Aruba. Juist. En ook half City of kwart City naast. Oké, okay. Ik kreeg die optie, trainer berichtte mij en ik ging mee trainen. Ja. Destijds was ik net terug van een blessure, dus ik was niet fit. En toen belde hij me op van, ik twijfel en ik denk dat ik je toch niet mee ga nemen. En ik was wel teleurgesteld, mm-hmm. maar ik dacht van, oké, okay, weet je, ik ga gewoon harder werken, fit worden en dan kom ik terug. Yeah. Hij zei wel tegen mij van, in de aankomende zomer hebben we sowieso 2 wedstrijden, oefenwedstrijden, en daar wil ik je wel weer zien spelen. Yeah. Toen hebben we 2 wedstrijden gehad met Aruba tegen Sparta en Excelsior Maassluis. Mm-hmm. Beide wedstrijden 90 minuten gespeeld. En een maandje later moest ik tegen de Cayman Islands uit. En heeft hij mij opgeroepen voor die wedstrijd. En daar zat ik dan op Schiphol, eerste keer. Crazy. Gaan met de nationale elftal weg. Yeah. Gratis vlucht, alles. Jeez. Zit daar op Schiphol. Jeez. En het was zeg maar, je beseft het nog niet echt. Yeah. Dus ik ben daar met 2 teamgenoten. Mm-hmm. En dan zitten wij gewoon, weet toch, een lol. We hebben een lol al van, hé, we gaan gratis naar hier, dat. Vliegen we naar Amerika, blijven we daar 1 dag. En dan vliegen we de volgende dag naar de Cayman Islands. Mm-hmm.
komen daar aan, mooie eiland, ja. Resort, 5 sterren. Jeez. En dan, je zit daar en je beseft niet van, hey, eigenlijk ben ik hier door voetbal. Ja, want door voetbal. Het lijkt op vakantie, maar je bent hier voor je wedstrijd en je moet eigenlijk focussen. Ja. En eerlijk gezegd, ik had daar heel veel moeite mee de eerste paar dagen. Mm-hmm. Want Rovian was rond 10:30 buiten, rondje lopen. Gebeurt volgende dag in de ochtend, krijgen we op onze kop van, hey, jullie moeten wel focussen, vroeg slapen. Ja. Voor die wedstrijd heb je dan ook de teambespreking en zo. En dan zie je ook dat je in de basis staat voor je debuutwedstrijd. Je bent daar voor het eerst. Crazy, man. En dan loop je naar buiten en dan doe je die volkslied. Ja. De eerste paar woorden ken ik. Ja. En dan zing je die en dan voel je zeg maar echt van, hey, je gaat nu voor je eiland spelen, zeg maar. Crazy, man. Dan doe je die volkslied. En je wilt nog net niet huilen. Ik zeg je heel eerlijk, het voelt wel alsof het gaat komen, maar je probeert je in te houden. Ja, man. Dus aftrap werd genomen. Mm-hmm. 1 minuut 30 seconden, kans voor goal. Ja. Ik score. Tweede minuut. Wat deed je? Als je op die video hoor je mij 2 keer jij gewoon. Ik wist niet wat ik moest doen. Je hoort, dan ben ik stil en dan hoor je ja. En dan, zeg maar, je voelt een bepaalde druk zo van je lichaam afgaan. Ja. En daarna speel ik 60 minuten door, zeg maar. Ik was nog niet 100% fit. Speel 60 minuten door en dan rond 65e minuut ga ik eruit met kramp. Ja. Jammer. Maar je staat wel 2-1 voor en je wint de eerste groepswedstrijd, zeg maar. Ja. De debuutwedstrijd, je hebt gescoord in 2e minuut. Mm-hmm. Dat is weer dat jij dan later hoort van je hebt history geschreven voor Aruba, snelste goal. Crazy, zo heb ik nog 2-3 andere wedstrijden gespeeld waar ik ook nog 4 goals in heb gemaakt. Crazy. En nog 3 assists in heb gegeven. Dus crazy. Dat is gek, jullie gaan het dadelijk zien. Yes, reaction time. Back again. We gaan even checken. Skills, highlights. Oh, let's get it. Ready? Ik ben ready. Ik ben ook ready, man. Ik hoop dat jullie ook ready zijn. Zien, maar wel voetbal. Ja, maar voetbal. Dat is belangrijk, man. Let's go. Man, op. Ready. Tot de dag van vandaag baal ik wel over deze kans. Dat zou een domme goal zijn. Wauw, wel echt. Aanname, alles was perfect. Ja man, dat is crazy man. Op dit moment ken je misschien. Ja man, jeetjes man. Damn. Wauw man. Deze kwam ook nog in... Nou, ik moet even pauze op die. Wow, wat ging er om je heen, man? Wat gebeurde allemaal in je hoofd, alles toen je dat deed, man? We waren aan het spelen en iedereen zat goed in de wedstrijd. Dat ging echt, het liep perfect, zeg maar. Bouw weer terug veroverd, onze eigen helft. Mm-hmm. En ik krijg hem ingespeeld. Ik draai open, ik zie de spits. Yo. Maar ik kijk naar de grond, zeg maar. En ik zie, zeg maar, ik weet wat voor kleur sokken hun dragen. Yo. En ik weet wat voor kleur sokken de scheidsrechter draagt. Slim, man. Okay. En ik zie zeg maar een ander soort kleur, dus ik denk van, hey, dit moet die keeper zijn. Ja man. Kijk op, zonder te twijfelen, ik schoot gewoon. Wauw. Hij ging erin man. It's crazy man. Nou man. Maar ja man, Piet. Dat waren de highlights. Wow. Ik hoop dat jullie genoten hebben, want ik heb sowieso genoten. Ik heb koud gemaakt. Man. En ik vind het ook gewoon mooi om je story te horen en te zien wat je hebt gedaan, snap je? Wow. Alleen maar verder man, alleen maar omhoog nu. Dus ja man, nu gaan we een potje FIFA spelen man. Ready? Ready? Ja, welk team? Moet even kijken man. Let's go man. Kijken. Let's go, we gaan het later lukken. Zeker man. Alright, let's get it. Ik denk ik ga met Bayern man. Ja. Ja. Ik denk Vice City man. Ja, is je team hè? Nou, niet echt man. Real eigenlijk man. Ja? Ja man. Da. Speel je vaak FIFA? Nee man, eigenlijk niet. Alleen de eerste week, wanneer iedereen online komt, is gelijk klaar man. Ik hoor je man. Dan komen die YouTubers en man, klopt man. Dan zie ik het niet meer zitten. Maar je kijkt wel gewoon balie toch als je thuis bent? Alleen highlights ook man. Highlights, ja, ik ben ook zo'n guy. Die 90 minuten is saai. Het is moe geworden. Ja, het is echt saai man. Ik had laatst ook TikTok video met dat gemaakt, bro. Ik kreeg veel backlash man. Ik zei gewoon, ik merk gewoon, die 90 minuten wordt gewoon saai, man. Ik weet niet, ik merk dat Bali is niet meer zoals vroeger, snap je wat ik bedoel? Ja.
die vibe is minder daar of zo. Maar die highlights, als je kijkt naar de CONCACAF, welk is de favorietste land? Je weet toch, die veel dingen heeft gewonnen. Dan moet ik kijken naar Canada, Jamaica, zulke landen, Mexico. Ja. En Amerika, die speelt ook in de CONCACAF. Dat zijn wel de landen die vaak dingen winnen. Ja. Maar het is ook wisselvallig daar. Oh, je wisselt van. Nee, ik speel gewoon net zo'n kind het echt ook wil voetballen toch. Veel mensen doen op computer is er ook zo'n voetbalmanager ding. Ja, maar zo'n voetbalmanager. Ja, gekke goal. Dus er is zo'n voetbalmanager ding en ik zie ook vaak dat mensen daarvan trainers worden. Klopt man. Spelers, no cap man. Dat is bijvoorbeeld die Sorge Hans is ooit zo door Griezmann benaderd. Oh, omdat hij op die voetbalmanager brok aan het maken. Dat is wel gek, man. Dat is wel gek, man. Je voelt het, hè? Die druk. Ik voel die druk, man. Toch? Die begint met jou bij Aruba, toch? Ik heb ook nog zo'n vraag, maar dit is altijd zo'n vervelende vraag. Zo. Ja. Van, waar zie je jezelf over 10 jaar? Waar zie ik mezelf over 10 jaar? Met mijn kwaliteiten, wat ik ook van iedereen hoor, zeg maar. Ja. Zeg maar, jij kan echt ver komen in het betaald voetbal. Ja, man. En over 10 jaar, het liefst wil ik mezelf dan zeggen Premier League. Ik denk dat dat ook gaat lukken. Ja, man. Maar ik hoop ook gewoon ergens in de Eredivisie bij een topclub. Mm-hmm. Als je erin gelooft, is alles mogelijk. Klopt. Ja, dat moet wel lukken. Beste stad in Nederland? Amsterdam, man. Ja, ik zeg je eerlijk, ik ben ik ben opgegroeid in Rotterdam, maar elke keer als ik hier kom, ik vind die vibe leuker hier. Ja. Ik vind die stad leuker ook, zeg maar. Crazy, man. Dus ik vind Amsterdam, geef ik wel dieper op, zeg maar. Ja. In de avond vind ik Rotterdam wel mooier, maar Amsterdam, zeg maar, is wel de ding, man. Dat is waar, man. Ja, ik zeg je eerlijk, ik kom uit Lely, toch? Ja. Maar vaak als ik hier ben voor... of werk, of wat dan ook. Ja. Merkte ik ook, die vibe is different hier. Ik denk qua hoe het eruit ziet, qua stad, vind ik Rotterdam wel mooi. Maar ik denk die vibe hier is ook wel is anders, man. Lelystad, boy, niemand doet iets bij me. Nee? Nee, man. Ja, ik ging wel, soms ben ik wel Lelystad, dan is het saai. Ja, kom maar bij die treinstation aan. Klopt, dan zie je al van, dus niemand is echt gemotiveerd daar, man. Dus je ideale stad, je weet toch, als je Amsterdam. Maar Nederland, zeg maar, oké. Okay. Maar heb je die accent gepakt van UK of niet? Ja. Shit, man. Hey, mannen lachen in de bek, man. Die accent heb ik wel echt overgenomen, maar ik begin het weer kwijt te raken. Ik ben al een paar jaar weer hier. Ay, man. It's crazy, man. Als deze aflevering niet uitkomt, weet ik waarom. Ja, man. Maar je woonde in... Waar woonde je in UK? Ik woonde gewoon Londen, Wembley. Ja. En voetbalde dan gewoon ook in Londen. Ja. Alleen het is weer een andere kant van Londen, die clubs. Klopt. Mensen, niet kijken naar de score, oké? Okay? Ik heb verloren, maar... Nee, dat is niet erg, man. Neem het met chest, man. Maar nou, man, ik vond het dope dat je er was, snap je? Thanks ook, man. Ik wens je verder veel succes, man. Komt goed, je weet komt toch. Goed. En we gaan binnenkort zien. Je weet toch, waar je gaat landen, man. Ik hoop het. Ja, man. Moet wel goed komen, man. Zeker, man. Hou me in de gaten, man. Wat is je Insta, man? Mijn Insta is 6rexy. Ja, dat gaan we zo zien. Inderdaad. Ja, man. Volg me. Ja, man. Check hem, man. Komt goed, man. Dan ga je zien waar je gaat landen. En check ons ook. Vergeet niet te abonneren, liken, delen. Follow ons op TikTok, Instagram, waar dan ook. Ja, man. Ballers, Jeffy. Thanks, man. Ja, man. Jij ook, thanks, man.